Vorig jaar ging de Limburg Trofee niet door, waarna de organisatie wankelde. Gelukkig heeft Armand van Mulken, een oud-renner uit Stein, zijn kop erbij gehouden. 2, 1, go! Ik heb een harde kop op, zoals ze dat in Limburg zeggen. En ik dacht, ik ga door. Ik heb mijn nieuw bestuur geformeerd. Ik heb een mini-sponsorcommissie geformeerd. En zie daar, we gaan weer fietsen vandaag. Ja, het is toch mooi om hier in het zuiden, in Limburg, nog zo'n mooie koers te kunnen houden. Zeker nu de Ronde van Limburg ook nog eens een keer niet door is gegaan. Zijn we blij met deze wedstrijden. Het zijn toch thuiswedstrijden voor ons waar we ons graag heel goed laten zien. Het zou zonde zijn als er nog een Limburgse koers zou wegvallen ondertussen. Dus super mooi dat de organisatie toch gewoon dit nog heeft kunnen organiseren dit jaar. Dat is dus goed nieuws voor de Limburg Cycling Selectie, waar jonge renners als aanvulling op hun eigen ploeg proberen hun slag te slaan richting de profs. Aanvulling is erg belangrijk, omdat er eigenlijk boven de clubcompetitie uitstaat waar de meeste renners in rijden, waardoor het niveau wat ze dan kunnen rijden hoger is. Als je die wedstrijden niet meer hebt, dan kun je ook geen beroepsrijders meer voortbrengen. Die wedstrijden die maken het verschil. Daar komen de echte mannen worden daar voor de kerels gescheiden. 190 kilometer, dat is niet niks. En die klimmetjes die zullen zeker ook niet al te makkelijk worden, denk ik. Afzien zal het zeker worden. En afzien in dit soort koersen geeft de jeugd juist kansen om dichter bij hun dromen te komen. Als kind af aan was die gewoon altijd de Tour de France. Ja, ik hoop dan nog prof te worden. Tegenwoordig is dat gewoon de mooie Limburgse klassiekers en daar gewoon hopelijk in de komende 2 jaar toch eens een podium kunnen pakken.